Ik hoop dat het hoogtepunt wordt en als je een nominatie en erheen gaan, dat is één. Maar het belangrijkste is dat je daarheen gaat en ja, van onbesproken binnen tijdens de wedstrijden. En dat kan ervoor zorgen dat het inderdaad een hoogtepunt wordt. Hier in een jelly lien tocht als in de simmer op een Europees kampioenschap in Soest? Nee, er is een protte verloren voor mij en ja, dit is een droom die werkelijkheid wordt in een paar maanden. Want in april bist eigenlijk verste grensruchter worden bij Team Makkeli. Mario Dix van Ljouwert die is er toen uithellen terug de skiersruchter. Hoe wie dat voor jou? Ja, dat klopt. Ik ben, ik denk 4 jaar geleden ben ik reserve grensruchter geworden. Alle scheidsrechter die mij een eigen reserveassistent onderwezen. Danny had mij daarvoor vragen, daar ben ik heel blij mee. En ja, ik mijn ook mijn plakje daar innemen en ik ben er heel blij mee dat ik daar mee kan gaan. Er is nog net zo lang mee als die oren bij de mal in het betellen voor het bal. Is het heel hutgong? Is er wel eens bij stil? Nou, het is inderdaad heel hutgong. Na de wedstrijd die ik nu al aan heb. In één keer de hele finale Champions League steen in één keer bij Real Madrid. Bij de supersterren ontveeld. Ik beziek je daar wel van te genieten, maar ik vind het op het moment zelf altijd lastig. Vaak als ik thuis kom, dan schuik ik de wedstrijd weer waarom en denk ik, ja, dat hakt goed, dat is mooi dat het Saron is en mooi dat het zo goed gong is. Dan is het hopen, Jan, tegen dat die Frank de Boer en dat Oranje, dat die er helemaal niks van bakken. Nou, ik zie altijd wat ik altijd dien heb. Ik zie naar jezelf, naar mijzelf, naar uw eigen team, wij met foutloos blijven. En dan is het Sjen het Skipstrand.